prachtig gezicht. Elk schip wat de zee op gaat. De passagiers staan op dek te kijken hoe veel belangstelling Rotterdam heeft voor zijn passagiersschepen die hier vroeger zo kwamen. Was ook daarna de tijdplaats van de Holten Eerkelijn. Als je naar Rotterdam vertrok, gingen ze eerst naar Le Havre, dat was in Frankrijk, en dan ging het schip naar Southampton, en van Southampton gingen we het schip naar Kopsoms, dat was in Ierland, maar dat was gevaarlijk daarom, omdat we bij veel Ritsen lagen, het schip een grote diep van hadden, kwamen ze ook niet meer. En dan ging het van Southampton, ging het door langs de Lange Jan, zo bij het nu, maar de Engels hebben wel nog een naam voor. Dat was een hele grote vuurtoren en dan langs een kruipritsen en dan kwam je in de Stille Oceaan terecht. En na 4 dagen varen van Algemeen door de Merkelijn toen die tijd, 1964, 1964, 1959. Dat was 4 dagen varen en dan kwam je in New York aan. In New York zijn dan de groep vrijheid boven moeten komen en dan was hij weer een paar